Welkom bij alweer de vierde aflevering van de Chill TikTok race. Vrienden, week zeggen we dat beide opdrachten helemaal waren. En ik vraag me af of dat de beide teams nog eens waren. Shit, TikTok Chill race. We hebben De opdracht in Drielst is super goed zwakken, dus ik ben nu de wijs naar de snits. we gaan nu naar Haas. Laatste staat voor Dokkum is Friendshit. Dus we kunnen vanuit Haas kunnen wij die Wijnaldum met Shakespeare wel pakken. Oké. Winnen we. Op zich naar de kwijt. Dit ziet er wel verdacht uit, man, die slootjes. Oh, een mooi berichtje. Daarop. Ja, hier. Jo, Hegeliek. Deze in. Had er een pak. Wat je deze even? Ik ben een beetje zenuwachtig van al het sport. Hopelijk dat we net sporten. We zitten weer bij een sporthal. Daar moeten we... Helemaal dit achterin. Kijk wel even sporten hier. Hè. Even moeten sporten. Helemaal je sportkleding doen, joh. Wat we dat klimmen? Nog meer klimmen? Klimmen? Ik denk dat wij ieder geval een stormbaan wat we dan. Maar ik heb wel echt tevreden, dat is wel een beetje een probleem. Oh, wat hebben we hier? De cameraman die houdt zijn sleutel. Nou, wat is dit dan? Dit is toch een kooi? Dit is echt een mini splinterke. Laten we nog maar gewoon de chill dingen, Siki. Chill logo, ja, dat kan net zo lastig wezen. Nee, daarom. Maar ze kunnen Kan ik het net kwijtrekken, Ruiten trouwens, dan hebben we echt een probleem. Chill. Ja, ik heb hem! Ah, dat ging snel. Ja? Ja! Oh shit. Hoppa. Hoppa. Wie dat dan wel? Ik denk het wel. Dit is echt niet Dit- 1 minuut klaar. Of is er een leuke sound die trending is of zo? Oh, die ene, dat is Sarinst. Stranger to... na, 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 na. Ik wist net wat de laatste tekst hier was. Dan maak je dat niet. Prima. Nou, hebben we weer een TikTok. Daarom. Geer. Op naar de auto. Wat is de. Oh. Alle onderdelen van de stormbaan completen. De maaien wordt afgestudeerd bij de bestaande onderdelen. Succes! Hiek, je lijkt wet eronder. Daarom. Dat zeg ik nou pas. Er lijkt wet eronder. Ik weet het. Dan gaan we ervoor. De mis van die kant naar die kant. Joren. Jawel. Nee, hoe is het? Dat is al. Oh, maar dit doet zo zeer. Ik kan niet meer. We hebben 3 punten binnen. Lekker. Wij zijn op een extra locatie in Grauw. Grauw. En we zullen op zoek naar een QR-code. En dat zijn we de opdracht van. Ja, ben je benijd? Ja hoor. En. Oh, trouwens. Als nou dat past, want daar zit ik alle boord en dat is bij het wetter. Oh, dus als ik mijn auto gewoon nou even wat Jess had al zet. Stop! Oké, we gaan als eerst naar die kant. Dus. Ah, wat gemakkelijk. Oh, vreselijk. Ik kan echt net doen, zie. Hey, doe eens je dat ding. Wat lelijk. TikTok zit erop. Het is een TikTok. Grauw. Top. Op naar werk hier. Werken, prima. Nou wil ze Hiek even een keer een kleren aan dat, want die heeft natuurlijk de broek hartstikke wierd. Zal ik eens even zien met die oren binnen? Want wij hebben er dus nou nog 1 opdracht. Hun binnen op dit moment in... Oh, in Grauw. Spannend. Maar we pakken hem. Ja, oh, daar was die kant op klein. Deze kant op. Beide teams binnen onderwijs naar hun laatste opdracht van de finale en dat wordt een belangrijke. Want de beide teams zitten ook griezelig dicht bij elkaar bij de punten. Dus de punten van deze opdracht mag je ze net missen.
Dit is net echt die ding, hè? Ja, ze gaan links, ze gaan links.